Het was bloed, zweet en tranen. Wonen Limburg wilde geen woonwagens plaatsen, maar de zogeheten woonwagenwoningen. Wat gelijk staat aan een seniorenwoning. En dat past niet bij onze cultuur, want dan wordt die uitgestorven. Dan kunnen we niet voortleven. Dit is de oude woonwagen. En het is net tot hier. Dit is de woonwagen. Tot dit stuk. Het ziet er wel anders uit dan jouw huis. Als ik mocht kiezen, zet ik liever daarin dan daarin. Wij zijn gewend tot kleine. Wij moesten dus gedwongen in een huis wat wij niet wilden. En gedwongen vindt niemand fijn. Want iedereen zegt van, ja maar je krijgt zoiets moois en je wilt het niet en je schribbelt tegen. Als ik morgen naar jou toe kom en ik zeg van, weet je wat, wij hebben het goed met jou voor. We trekken jouw huis naar beneden en maken we een groot mooi woonwagenkamp. Dan wil ik jouw gezicht morgens vroeg maar eens zien. Die wil ik echt zien. Hier staan we met z'n drieën. Hij is nou het toppunt waar alles om begon en nog steeds draait. Mijn zoon. Toen die tijd 3,24 net. En hij zegt, mam, ik schaam me. Dit vind ik best heftig. Hij zegt, ik moet mijn kleinkinderen dadelijk op een tablet laten zien hoe wij als Sinti's hebben geleefd. Hij zal het niet fijn vinden, maar ik zal het toch zeggen. En dikke tranen buggen over zijn wangen. In die tijd was het heel makkelijk. Jongens, je bent 14, 15, je blijft nou thuis, je gaat meehelpen in het huishouden. En klaar is Kees. En toch heb jij een brief geschreven. Deze van de koning die heb ik zelf geschreven. Vertel, wat heb je gedaan? 'S Avonds gaan zitten, pen en papier en flink gaan schrijven wat ik voelde op dat moment. Stemmen. Ik zie dat u ook dat het u wat doet, dus dat is heel fijn dat u daar zo blij mee bent. En ik wil u van harte. Dat zorgde ook voor een beter overleg met Wonen Limburg. Uiteindelijk kregen we het voor elkaar dat onze oude woonwagen wordt vervangen door een nieuwe. Ik weet dat Bianca voorvechter is van deze cultuur en alle respect ervoor op de manier zoals ze dat doet. Maar we doen dit niet voor Bianca, we doen het voor de doelgroep. En dus wat voor Bianca geldt, geldt voor de hele doelgroep. Maar Bianca is natuurlijk wel het gezicht ervan en als voorvechter natuurlijk verantwoordelijk voor het eindresultaat. Wat maakt die woonwagen zo belangrijk? Dat is jouw thuis, dat is jouw leven.